Hartelijk welkom bij de 26e aflevering van Beleef Kerkgoor Televisie. Verhand een speciale aflevering nu over ondernemen in Kerkgoor, over de economie in Kerkgoor. Wie het daarmee gesteld is in onze stad. En we zijn op een ganse bijzondere locatie aan de Wiebachstraat. Je kent dat al, dat is enig het bedrijf, het terrein rondom het Parkstad Limburg stadion. We zijn bij Top Vintage. In een fantastische damesmodezaak met vintage kleier. Dus kleier van, ja, lang geleden. Retro, ook wel genoemd. En verlos u straks nog een hoofd, zie je van de winkel, verkient onder andere een rondleiding. Maar waar treffen we nog meer? Nou, op de allereerste plaats kind voor hij Gijs Hilhorst, Marcel Beumers en Monique Schlusser over de ondernemerskrant en de ondernemersdag in Kerkgoor. De nieuwen van Denise Leenders van Grensinfopunt en Melissa Heiderhard van de gemeente Kerkgoor over grensoverschrijdend werken. Dat is natuurlijk ontzettend wichtig in zo'n gemeente die zo kort bij de grens ligt. Voor kind Angelique Miseré en Laura Avdalia Naranjo Garcia. Ja, met zo'n geweldige naam kan het niet anders als weer over Top Vintage. Paul Vonke van Quick, de zorginnovator, voor zijn zeer benieuwd. Ten sluit de rondleiding van Jan Moordang. Hij durft de winkel, kan alles zien wat er wilt. En voor beginnen zometeen met wethouder Alexander Geerts. Hij is wethouder van ondernemerszaken en centrummanagement. Hij dus alles vertellen over de nieuwste ontwikkelingen in Kerkgoor. Dat is weer, moet ik zeggen, de 26e aflevering van Beleef Kerkgoor Televisie. Veel plezier alvast. In een uitzending over economie, over ondernemen in Kerkgoor. Want het gaat al eens aan in het openingswoord. Daar huurt natuurlijk ook heen de wethouder de overheet. En dat is er Alexander Geerts. Alexander, van harte welkom. Goedemiddag. In de special van Beleef Kerkgoor Televisie over ondernemen. Dat moet ik aanspreken, toch of niet? Ja, dat is natuurlijk super chic. Er gebeurt heel veel. Dus ik vind het heel leuk om mij te zien. Dank je. Ja, en misschien is het voor jullie ook heel duidelijk. Wat is nu enig de rol van de gemeente wanneer het gaat over economie en ondernemen? Ja, die rol is heel divers. Hè. Traditioneel is natuurlijk een rol als vergunningverlener. Ja, precies. Dat weten we natuurlijk allemaal. Ja, precies. Maar kijk, wat VUUR ook probeert te doen is met ondernemers met te denken. Kijken in kansen en net denken in formele regels. Ja. Dus eigenlijk wanneer er een nieuwe aanvraag kunt op bedrijventerrein, dan kijken voor wat kunnen we voor die doen. Zijn er lui die wat voor die aan het werk kunnen stellen, kunnen we die helpen met marketing, kunnen we die met wat dan nog helpen. Dus eigenlijk als een soort van partner van het bedrijfsleven proberen we als gemeente te acteren. Ja. En dus als het gaat de bedrijventerreinen, want dat heet volgens mij de jouw zie op een Kerkgoor, of niet? Of sta ik het dan nog een beetje te voorzichtig? Ja, nou, het gaat inderdaad de jouw zie op. Ja. We hebben verkeken de laatste jaren, dan is er eigenlijk een enorme toename geweest in het aantal bedrijven die zich op bedrijventerreinen vestigen. We hebben zelfs gekeken dat voor in Limburg de meeste nieuwe kavels uitgeven op bedrijventerreinen. Hey, in Kerkgoor. Ja. En wanneer ik dan even kijk naar de toekomst, waar we nu nog mee bezig zijn, ja, dan ziet dat er alleen maar super goed en daar zit enorm veel potentieel. En daar zijn we wel stolz op, moet ik zeggen. Ja, en als je naar die bedrijven kijkt, bedrijven die voor een Kerkgoor hand, op die bedrijventerreinen, waar we komen zo misschien nog wel even over de winkeliers in de stad zelf. Wat is nu wat vinden jullie nu aantrekkelijk ondernemers? Ja, er was eigenlijk heel veel gezet. We zijn natuurlijk bij Top Vintage. Dat is een van die schöne voorbeelden waarvan de webshop nu naar eigenlijk wel in stevige organisaties gegaan. En van de bedrijventerreinen kijken had je eigenlijk voor alles steeds. Van klein MKB tot echt hele grote partijen zoals Boston. Voor iedereen wat wil. En wanneer ik met name ook even kijk naar die grotere partijen, die vestigen zich in Kerkgoor eigenlijk ook door de goede centrale ligging die voorhand. Kort bij de buitenring, snel bij vliegvelden. Dat maakt ons gebied wel heel aantrekkelijk. Ja, en de stad had natuurlijk in het verleden grootste problemen gehad met werkgelegenheid en zo. Ja. En dat gaat verroest. Dan zie je toch wel dat
stappen je maat weer, of niet? Weet je het cijfers? Wat is nu het werkloosheidscijfer? Ja. Of het werkgelegenheidsgroei? Of ik weet niet wie het allemaal is, maar... als ik het zo zeg, het precieze werkloosheidscijfer ken ik niet. Wat ik wel weet, is dat voor een enorme toename hand in arbeidsplaatsen. Ja. En ook daarvoor doorin, als in Limburg gezien, dat we er ook top zijn in het creëren van nieuwe arbeidsplaatsen. Ja. En wanneer ik even ook vooruit kijk naar wat voor waarde voor de komende jaren, ja, dan zullen er honderden nieuwe arbeidsplaatsen bij komen. Alleen al wanneer ik ga voor bedrijventerreinen. Dus er is genoeg werk, wanneer jullie willen en kennen, dan dus is je nog om zich heen te vestigen, om heen te komen wonen, want zo werkt dat toch al warm dan? Ja, dat is het, daar zit het al. Nu vestigen zich meestal door, waar ze zich prettig voelen en mogen ze werken. Wat was een school kennen, dan verloren van je had. Precies. Ja, zo is zo'n cirkel rond. En ook de winkeliers dan. Maar dat valt toch nog niet met. Nee, maar dat is het inderdaad. Kijk, dat is een combinatie van met nu werken, verdienen ze geld, ze kunnen zich vestigen voor de juiste woning aan en uiteindelijk besteden die lui dan nog bij de lokale winkelier. Ja. En door hand nog een uitdaging. Ja, maar er werd ook Jans vaak naar de gemeente gekeken. Ja. Dus je hebt ergens van het zo, je kijkt de Zwarte Piet de gemeente. Wat natuurlijk niet helemaal terecht is, maar wat kunnen ze dan als gemeente überhaupt aan doen? Dan? Kijk, daar werd natuurlijk nog eens gekeken en deels is dat terecht, deels is dat ook niet terecht. We zijn bezig met de aanvalsplan Kerkradencentrum. Dat is voor het kijken wie zorgen we ervoor dat we een centrum voor de toekomst krijgen. Ja, en traditioneel worden een centrum alleen maar winkels, maar nu is er veel meer nog een plek voor te beleven, waar ze een leuk dagje uit was. Ja, en daar zijn we nu aan het werken om dat te gewoon realiseren. Ja, precies. Ja. En uiteindelijk valt het in steden toch met waar jelle lui het. Dus is dat veel meer lui online kopen. Ja, en dat gaat ten koste van winkeliers. Dus ik zou ook gek aan willen oproepen, vooral koop lokaal en steun die lokale ondernemers. Want dan, wanneer een ondernemer geld blijft verdienen, is ze er ook. En daar hebben we uiteindelijk al een profijt van. Ja, want er zijn best jouw voorbeelden. Maar kunnen ze niet nu mee, maar winkelen die toch al jarenlang in het centrum trainen. Ja, die zijn er zeker. Ja, die zijn er zeker. Ik vind nu eigenlijk sluikreclame doen natuurlijk. Nee, dat doen we niet. Die zijn er zeker geweest. Dus de voorbeelden bestaan. Ja, uiteraard. En dan hadden we ook nog de ondernemersdag, Anneke lezen. En wanneer is dat? Dat is 5 oktober is het. Ja, dat organiseren we samen met bedrijven. Organiseren we eigenlijk ieder jaar een leuke dag. Waar ondernemers zich kunnen presenteren, waar we ook verhalen vertellen van ondernemers, wie ze dat beleven. En waar ondernemers zich ook tentoon kunnen stellen eigenlijk, om te laten zien wat ze doen. En daar is iedereen van harte welkom. Dus jullie die zich dan nog niet van aangemeld en ze zijn ondernemer, zijn ze uiteraard van harte welkom om zich aan te melden en daarbij aanwezig te zien. En dat vindt me wel weer om op internet. Ja, zeker weten. Zeker weten. Oké, nou. Dank voor het leuke gesprek. Ja, doen we. Het is schön dat het economisch wel een beetje voor een winkje heeft. Maar we moeten natuurlijk allemaal een beetje voorzichtig optimistisch zien. Zeker. Want het is best wel moeilijk het zitten met alles. Maar het gaat toch met Kerkrade, jou zie op. Er zit schoen in. Er zit schoen in. Dat is een schöne uitsmijter. Bedankt zeker. Alexander voor het zo'n gesprek. Ik sta hier bij het GOC, het geuniformeerde ontmoetingscentrum in Berenbos. Een bijzondere plek in onze gemeente, eigenlijk ook wel zo'n parel. En vanmiddag mag ik gastvrouw zijn voor de mensen die hier samenkomen. En naast mij staat Piet Heuts. Piet, jij bent eigenlijk de drijvende kracht achter het GOC. Kan jij ons uitleggen wat het GOC eigenlijk is? Ja, het GOC is een huiskamerproject, ondersteuningsproject. Wij leveren sociale en maatschappelijke ondersteuning aan alle voormalig en actief dienende geuniformeerden
Dat houdt dus in politie, defensie, brandweer, ambulancepersoneel. In de breedste zin van het woord, voormalig en actief dienend geuniformeerd. Ik heb het net al een beetje mogen ervaren, want ik zat samen met een hele groep, zaten we binnen wat te vertellen. En het is een plek eigenlijk waar als je ervaring hebt opgedaan, op ervaringen die je leven kleuren, die kan je hier delen met anderen die je meteen begrijpen. Want dat is eigenlijk wat jullie zo uniek maakt, dat je elkaar helpt in fases in je leven om ook dat wat je hebt meegemaakt, ook gewoon, om daar ook goed ook mee kunnen om te gaan. Hoeveel mensen komen eigenlijk bij jullie zo wekelijks? Nou, wekelijks, dat verschilt uiteraard, maar we hebben dan toch zo tussen de 50 en 80 man per week die hier binnenlopen voor een bakje koffie en een stukje gezelligheid. En het luisterend oor. En vanmiddag mag ik jullie gastvrouw zijn. Hè? Volgens mij ga ik heel veel koffie schenken, want dat is heel belangrijk. Maar dit is eigenlijk een plek waar je jezelf kunt zijn, dat hoorde ik net, hè? Jezelf kunt zijn. Je hoeft niets uit te leggen, je hoeft niet uit te leggen waarom je opeens opstaat of wegloopt. Veteranen kunnen hier terecht, kunnen zijn wie ze zijn en worden begrepen. En dat maakt het GOC in Berenbos tot een heel bijzonder project. En jullie staan eigenlijk dag en nacht klaar voor mensen in nood. En dat is een parel in onze gemeente. Ik maak niet te veel beelden, want ik wil ook de privacy van de bezoekers respecteren. Maar weet, lieve inwoners van Kerkrade, dit is een absolute parel. En ik ben er dankbaar voor, Piet, dat jij dat met al je mensen hier steeds elke dag weer biedt. Chapeau daarvoor. Nou, dankjewel, we doen het graag vanuit het hart. En ze waren ook bij de Zwaailichtendag. Dat is ook altijd super. Als er iets is, zijn ze er altijd bij. Echt een parel. Dank jullie wel. Nou, voor mij sowieso toch wel belangrijk dat we met de veteranen bezig kunnen zijn. Dat is het voor mij altijd geweest. Ook mensen kunnen serveren met eten, een beetje gastvrijheid, een plekje om te zijn. En dat is het hier helemaal. Je bent eigenlijk zo'n beetje een goede vee en op de achtergrond wordt gezellig doorgepraat, want dat is deze plek. Ja. Danielle Doep is ook een echte organisator, hè? Ja. Het aanspreekpunt, je steekt er heel veel uurtjes in, hè? Behoorlijk gaat uurtjes erin. Waarom? Wat maakt dat je dat wil doen? Het feit dat je het kan betekenen voor de medemens. Degene die het nodig hebben, kan ze luisteren hoor bieden, de kan ze een activiteit bieden. Dus het gaat anders als in het gewone dagelijks leven. Dus het lichtpuntje zien voor de mensen die dat nodig hebben. Het is buiten al gigantisch warm, maar hiervan krijg je ook wel hele goede positieve energie. Dus chapeau voor jullie, dat jullie die plek hier mogelijk maken. Ja, dank u wel. Doe vergeten. Doe vergeten. Ja, we zijn bij het volgende onderwerp. En dat heet over de ondernemersdag. We houden het al even over met de Alexander Geers, wethouder. Maar nu gaan we enig, zou we ook kunnen zeggen, de initiatiefnemers zijn. Van Monique Schlusser, KIDK. Ja. Wat is dat? Dat is de contactgroep Industrie en Dienstverlening in Kerkrade. En dat is een onderdeel van de... KIDK is een ondernemersgroep, ontstaan in 19... Marcel Beuwers. Ja. Ja, dankjewel. In 1984 is die opgericht en elke derde dinsdag van de maand treffen zich de ondernemers in een ruimte, een locatie in Kerkrade waarbij sprekers uitnodigen over zakelijke en maatschappelijke aspecten. 12 dus bijeenkomsten. Een soort netwerk is het? Een netwerkbijeenkomst, ja precies. Okay. Ja. Gijs Hillehorst, waar bent u van? Ja, ik ben voorzitter van de samenwerkende bedrijventerreinen in Kerkrade, kort genoemd SBK. En dat zijn 6 bedrijventerreinen in Kerkrade die zich verenigd hebben. En elke voorzitter van een betreffend terrein zit in het bestuur van SBK. Ja, ja. En wij hebben een uitstekend contact met de gemeente. Dat is ook bedoeld om dus de belangen van de vereniging, van de ondernemers allemaal te behartigen. En het unieke van het SBK is dat wij een convenant met de gemeente Kerkrade hebben, uniek in Limburg. Waarbij er hele korte lijntjes zijn, waar we snel geholpen worden als kan. En wij doen ook allerlei zaken voor de bedrijventerreinen. Initiëren, zoals ondernemersfonds hebben we sinds kort geïnitieerd. En wat is dat? Ondernemersfonds is eigenlijk, dan krijg je een bedrag via de gemeente, via de overheid, om speciale dingen op je bedrijventerrein te organiseren. Veiligheid, zichtbaarheid,
mobiliteit, alles in belang van de bedrijven die er zitten. En alles collectief dan wel bedoeld. En ja, dat is gewoon mooi. En zo hebben we ook uiteraard contactdagen. Onder andere het meet en meet verhaal, dat wordt altijd nog even toegelicht. Ja, komen we nog aan? Meet en meet? Meet en meet in Kerkrade. Kerkrade first, zeg je altijd, hè? Trouwens, by the way. Toch ook wel belangrijk. Dus iedereen moet eigenlijk bij iedereen een beetje kopen. What else, hoor? What else? Precies. En je ziet heel vaak dat veel bedrijven hun eigen buurman niet kennen. En het elders kopen in het land. En dat willen wij... Wist je zelf ook ondernemen? Of niet? Ja, wij hebben een tegels- en sanitair verhaal in Kerkrade. We zitten hier op de Rode Boulevard. Wij werken met tegelzetters en sanitairmensen, we maken mooie badkamers. En wat projecten links en rechts. Dus ja, dat is mijn job. Ja, mooi zo. En meet en meet. Marcel, waar kan ik niet het voor van meet en meet? Dat kan, ja. Meet en meet organiseren we nu voor de 6e keer. En wat is dat dan? Is dat de ondernemersdag? Dat is de ondernemersdag, ja. Maar ik denk dat Monique daar iets moois kan vertellen. Hoe de invulling van het programma is. Ja. En welke sprekers dat er gaan komen. Ja. Dus voor de 6e keer dit jaar, ondernemersdag, meet en meet. En dit jaar zijn we te gast bij Comax, bedrijf van Bert Peels. Die was vorig jaar ook een gast aan tafel. En wat we op die dag doen is dat ondernemers andere ondernemers ontmoeten. En dat is een stuk invulling dat... dat is het meet-gedeelte. Het meet-gedeelte, ja. En het meet-gedeelte is dat er ondernemers aanwezig zijn die hun verhaal doen, hun persoonlijke verhaal doen. En dat zijn ondernemers uit Kerkrade, dus verbonden aan Kerkrade. Dat wordt door een moderator, Chantal Lango, begeleid. En zij interviewt dan aan een soort tafel 3 Kerkraadse ondernemers. En dit jaar is wel heel leuk, daar zijn 3 vrouwelijke onderneemsters aanwezig. En ze heten allemaal met de voornaam hetzelfde, namelijk Angelique. Zo. En ze hebben ieder hun eigen persoonlijke verhaal wat zij daar toelichten. Ja, en welke ondernemingen zijn het, of weet je dat? Ja, zeker. Dat is Angelique Kerris van Wijnstijl. Ja. Dat is Angelique Palmer. Die kennen we van Montesquieu vroeger. Ze is zakenvrouw van het jaar geweest in 2011 en ze is nu verbonden aan de Ruitersgroep. En we hebben Angelique Schrijen en die is van Konderwonen. En zij vertellen ieder hun persoonlijke verhaal en het centrale thema is keuzes maken vanuit je hart loont. Nou, mooi thema. Ja, heel mooi. En ook nog eens met vrouwen, dat is... En alle 3 Angelique, dat is wat dat is leuk, hè? Ja, speciaal. En Marcel, KIDK, dat zijn die contactdagen, hoor. Of het contact... Nee, contact, industrie en dienstverlening. Contact, industrie en dienstverlening. Ja, dat is de groep. Die groep is, die komt maandelijks bij elkaar. Ja. En we hebben pakweg 55 leden, waarvan ongeveer de helft heel actief aanwezig is steeds. Ja. En bij de bijeenkomsten maatschappelijk en zakelijke presentaties worden gehouden. 1 keer per jaar houden we een Goede Doelendag. En waar een goed doel, dit jaar is dat Ginkgo, die in december zeg maar, daar gaan we met de pet rond, officieel en niet met de pet, maar met een traditioneel spaarvarkentje waar de mensen iets in kunnen stoppen. Overmaken kan natuurlijk ook. En op die manier binden we en verbinden we ook ondernemers met elkaar. Ja. In de gemeente Kerkrade. Bist u zelf ook ondernemer? Of, Ik ben geen ondernemer, maar wel met ondernemers werkzaam. Ik werk bij Mediahuis Limburg, uitgever van de Limburger Weekend Via in print en online. En wij helpen mensen aan zichtbaarheid in de provincie Limburg, in de regio. Maar het kan ook in het hele land met de collega's van Mediahuis Nederland, bijvoorbeeld Telegraaf en NRC. En mensen maken daar best dankbaar gebruik van om daar een zaak met ons te doen. Ja. En Monique, ben je ook ondernemer? Ik ben ondernemer, al meer dan 16 jaar. Zo. Ik heb mijn eigen bedrijf, Moed Management, moed met een D, je moet lef hebben. Een bedrijf dat zich bezighoudt met persoonlijke ontwikkeling, teamontwikkeling, veranderingen binnen organisaties. En dan mogen we elke dag coaching en training begeleiden van bedrijven en organisaties. Een bedrijf hier in Kerkrade, jou? Nee, ik ga door heel Nederland. Door heel Nederland, oké. Ja. En jullie hebben zich verenigd, jullie drieën, om dit te organiseren op 5 oktober, nu al voor de, wat was het? 6e keer. 6e keer, de ondernemersdag. Kan de Lucie nog opheffen?
Ja, er zijn uitnodigingen gestuurd via de mail. Diverse keren, daar kunnen ze zich allemaal aanmelden. Maar ik wil nog even een kleine stelling doen. Ja. We hebben namelijk 3 partijen wat dat regelen. Dus KEDK, zoals net gezegd, SBK, maar ook vooral de gemeente Kerkrade is ook partner. We doen dat met z'n drieën. En dat wil ik ook even kwijt voor we daarmee stoppen. Kijk, waarom is het leuk om in Kerkrade ondernemer te spelen? Kijk, Kerkrade heeft als enige gemeente in Limburg een keer prijs gewonnen. Dat ze de MKB-vriendelijkste gemeente waren in heel Limburg. En wij merken dat ook continu, dat je zaken snel krijgt geregeld, als het allemaal kloppend is, uiteraard. Hè. En alleen daarom is het gewoon prettig als je hier kan ondernemen. En kijk, de SBK gaat over bedrijventerreinen, KEDK over alle andere ondernemers. En het mooie van Meet & Mate is natuurlijk dat alle ondernemers in Kerkrade, multinationals, de ZZP'er, alles wat zelfstandig is als ondernemer, die moet komen naar Meet & Mate. Ja. Als je uit Kerkrade komt, mag je daarheen komen. Nou, dat is een mooie oproep. Moet maar wel eventjes nog het e-mailadres en komt in beeld, denk ik. Okay. En nog heel erg belangrijk is, vol is vol. En? Vol is vol. Dus meld je snel aan. Ja, maar dit is gratis. Ja, want het kunt toch, en niet alleen voor ondernemersdag en voor Kalle Heidrover, maar het kunnen nog een ondernemerskrant. Hoe dan, Marcel? Klopt. Weet je het van, dus stel ze misschien wel samen. Ja, technisch, klopt. Wij mogen deze krant maken, waarvoor dank aan de gemeente. Ja. De Mede in Kerkrade staat bomvol met informatie over Kerkraadse ondernemers, waar ook wethouder en ambtenaar economische zaken aan bod komen en dat ze heel erg trots zijn op de gemeente Kerkrade. Vooral de bedrijventerreinen zijn heel erg in trek in de gemeente Kerkrade. En zoals de wethouder straks ook in de special zegt, van, we hebben goud in handen. Ja. En de MKB'er is een hele belangrijke factor voor het succes in de gemeente Kerkrade. Bekendheid onder ondernemers, maar ook onder de lu van de staatssecretaris. Ja, klopt. Ja. Nou, veel plezier, dat 5 oktober. Dankjewel. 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 Allereerst heet ik iedereen van harte welkom hier op het 6e editie van het internationaal Jacques Cole toernooi. Het is toch een bijzonder moment, want 43 jaar na dato mogen we dit toernooi weer nieuw leven gaan inblazen. Ook een bijzonder woord van welkom heet ik aan alle deelnemende teams, afkomstig uit allerlei hoeken. Ja, Jacques Cole toernooi houdt in. Dat is vroeger is het georganiseerd door Jacques Cole. Helaas is Jacques destijds overleden, inmiddels een hartinfarct hier voor de hoofdingang. En er zijn een 5-tal edities hebben plaatsgevonden onder de naam van Jacques Cole, het toernooi. En dat is 43 jaar na dato hebben wij nog eens als Vrienden van Rode JC, de stichting van Vrienden van Rode JC, hebben wij de 6e editie mogen oppakken. En dat heeft weer een nieuw leven gekregen. Er zijn 8 clubs, waaronder Anderlecht, Oostende, dan hebben we Antwerpen, Excelsior, Rode JC, Alemannia Aachen en Victoria Kulle. We hebben gisteren al een dag gehad, toch wel wat met een mooi zonnetje erbij. Dus helaas is het vandaag wat minder met regen. Maar goed, dat mag de pret niet drukken. Uiteindelijk hebben we gisteren een behoorlijk aantal toeschouwers mogen verwelkomen. En ja goed, vandaag is het iets minder, maar goed, het voetbalniveau is op hoog niveau. De bedoeling is dat dat een repeterend toernooi gaat worden en dat we volgend jaar gewoon de 7e editie gaan organiseren. En ja goed, we gaan dat in ieder geval ieder jaar proberen te waarborgen.
Nou, we hebben natuurlijk een Jacques Cole trofee. Die heeft waarschijnlijk iedereen al op de posters zien staan. Ook bij Beleef Kerkrade, et cetera, is het allemaal gepresenteerd geworden. En daarbij hebben we nog een zestal prijzen waarvan de eerste een beker krijgt, de tweede krijgt een beker, de derde. Maar we hebben natuurlijk ook gedacht aan de beste keeper van het toernooi, de topscorer van het toernooi en de beste speler van het toernooi. En die worden straks allemaal overhandigd door diverse iconen. De weduwe van Jacques Cole die zal de wisseltrofeebeker gaan overhandigen. Ja, ik denk als je tegen grote tegenstanders als Anderlecht speelt en Eupen en buitenlandse clubs, groei je zeker in, denk ik. Voor het team is het goed, maar ook individueel maak je stappen. En dat is ook natuurlijk een mooie ervaring voor ons allemaal om tegen grotere clubs te spelen. En, en natuurlijk omdat het toernooi na zo lang weer is gehouden, is voor ons natuurlijk ook extra mooi. Dat wij dan mogen deelnemen gelijk aan het toernooi. Bij mij aan dus zitten, even kijken, Denise Leenders, Grensinfopunt van de Region Aachen. Ik denk dat ik het hier zo van checken direct. Melissa Heidenraad van de gemeente Kerkrade. Ze willen dit allemaal plat, dus voor jullie het in het handelstoer. Het gaat vooral over grensoverschrijdend werken, grensoverschrijdend ondernemen en wat kan de AI doorwellen. En daarvoor heb ik twee specialisten aan tafel. Denise en Melissa, hartelijk welkom. Dankjewel. Wat is dat eigenlijk? Wat is werken en over de grens, leven over de grens? Wat is dat eigenlijk? Nou, wat komt daarbij kijken? Er komt best wel veel bij kijken. Ja. We zijn eigenlijk in 2016 zijn we begonnen met grensarbeid. Want ik ben dan vanuit de gemeente doe ik het stukje grensarbeid. En het was eigenlijk de bedoeling dat vooral de jongeren niet weggaan uit deze regio. En als ze dan in deze regio geen baan vinden, dan gaan ze heel vaak naar Rotterdam of naar het noorden van Nederland. Precies. Maar ze kunnen ook net zo goed kijken, net over de grens, dat is misschien 5 minuten langer rijden. En daar vinden ze misschien wel een leuke baan. Dus de gemeente ontwikkelt beleid om dat te faciliteren, zou je kunnen zeggen. Ja, klopt. Okay. En ook als je dan naar Eindhoven gaat, dat is natuurlijk een uur rijden voor een leuke baan. Maar je kan ook naar Aken rijden, dat is misschien 20 minuten rijden. Ja, veel dichterbij. Dus, En dan zag ik ook staan de 360 graden arbeidsmarkt. Ja, klopt. Ja. Wat is dat precies? Dat is een heel belangrijk concept daarbij. Ja. Wat is het idee? Nou, als je gaat kijken hoe ver mensen bereid zijn om te reizen voor hun werk, dan zien we dat mensen daar maximaal een uurtje voor willen rijden. Heen en een uur terug. Ja. En zelfs dat tegenwoordig al steeds minder. Nou, ga eens kijken, neem even Gulpen, lekker midden in Zuid-Limburg, ga een uur rijden. Je komt zoveel aan de grens terecht als je niet verder dan die grens gaat kijken voor je werkgever. Dan die maak 360 je graden rond. Precies, want je komt niet zo heel ver. Want na een 20 kilometer kom je aan, bijna overal aan de grens terecht. Behalve Sittard en verder natuurlijk. Ja. Kerkrade is natuurlijk nog veel erger, want die grens die is niet 20 kilometer verderop, maar vaak 20 meter. Ja. Dat kennen we allemaal.
Dus wat is nou zo belangrijk? Dat je die 360 graden om je heen kunt kijken om een werkgever te vinden. En andersom, voor een werkgever om zijn mensen te vinden. En dat werkt bij ons in de regio nu eenmaal alleen maar op het moment dat we ook daadwerkelijk een stapje verder kijken. Ja. Verder dan de neus lang is. Dus de grens over. En die grens over, precies. Ja. Dat geldt dus ook voor twee kanten, dat geldt ook voor de andere kant. Juist, want net zo goed als kerkradenaren natuurlijk bijvoorbeeld in Aken kunnen gaan werken, kan het omgekeerde ook plaatsvinden. Dus dat werkt van twee kanten uit. En het gevaar als je dat niet doet, is dat die mensen inderdaad gaan vertrekken richting het noorden, vanuit Nederland bekeken of vanuit Duitsland bekeken, juist verder het land in, richting Düsseldorf of zo. Terwijl er zoveel potentieel ligt dan hier. Exact. En anders heb je het risico dat mensen gewoon weggaan, dat je potentie opdroogt, dat werkgevers steeds minder mensen vinden en dat die werkgevers uiteindelijk ook een zaakje even goed moeten bekijken en tot de conclusie komen, ik vind mijn mensen niet, dan ga ik ook weg. Precies. Dus dan, hoe werkt dat dan in de praktijk dan? Hè? Want kunnen mensen dan bij jullie aankloppen? Kan je dan, heb je een kantoor? Heb je een website? Allemaal? Alles. We beginnen natuurlijk met het daadwerkelijke over de grens gaan zoeken. Ja, dat is voor jou. Ze kunnen bij ons terecht. We zitten in het Eurode Business Center op de Nieuwstraat. Dat is het gebouw, dat staat precies op de grens. Voor de meeste mensen is dat wel bekend. Zeker. Daar zijn wij gevestigd. En wij hebben een samenwerking van heel veel bedrijven, dus het WSP Parkstad, het UWV, gemeente Kerkrade, waarvanuit ik werk. Dan heb je vanuit Duitsland nog Jobcenter Stadtregion Aachen en Bundesagentur voor Arbeid. En dan heb je nog FIDAR en Podium. Dus eigenlijk zijn al die bedrijven, die zitten ook minimaal één persoon zit in het EBC. En wij proberen samen te werken om ook die mensen van Nederland naar Duitsland te werken of van Duitsland naar Nederland. En daar heb je hele korte afstanden dan? Precies. Je kan dan kan je elkaar meteen vinden. Ja, dat is wel heel fijn. Dus je kan even of een kantoor verder of de persoon die naast je zit, kan je even aanspreken van wat kunnen we voor deze persoon betekenen. En zit Denise ook daar? Wij hebben ook een kantoor in datzelfde gebouw. Wij hebben twee, we hebben er eentje in het Centrum Aken zitten, eentje zit in het Eurode Business Center ook. En als die mensen met hulp van grensarbeid dan een baan gevonden hebben of een aanbod hebben liggen, dan komen ze naar ons toe met de vraag wat betekent dat nou eigenlijk voor mij? Want in een ander land gaan werken of iemand aannemen uit dat andere land, dat heeft nogal wat om handen. Die persoon krijgt te maken met een ander belastingstelsel. Exact, het kindergeld komt uit het andere land. En hoe gaat dat? Is dat nog steeds ingewikkeld? Want het beeld is toch denk ik bij veel mensen dat dat nog heel ingewikkeld is. Of wordt het wel makkelijker? Het hangt er wel vanaf met wie je praat natuurlijk. Sommige mensen vinden het heel ingewikkeld, maar uiteindelijk is het vooral complex. Het is niet zozeer dat het heel moeilijke dingen die geregeld moeten worden, maar wel heel veel dingen waar mensen aan moeten denken. En alleen al het vooruit helpen waaraan mensen aan moeten denken, dat helpt gigantisch. En daarvoor hebben we gewoon een team van experts klaarstaan. Dat zijn onder andere juristen, maar ook mensen die in andere gebieden onderweg zijn. Die mensen dan vooruit helpen om te kijken hoe zit jouw situatie nou in elkaar. Wat betekent het dan voor jou om over de grens te gaan als je werken? van plan bent om in het buitenland te gaan werken, dan hoeft dat, zeg maar, die complexiteit aan regelgeving, dat hoeft je niet te weerhouden. Dat hoeft je zeker niet te weerhouden. Je kunt genoeg hulp vinden daarbij. Ja, het is wel belangrijk dat je die op zoekt. Want sommige mensen beginnen er dan ook aan zonder te kijken. Kijken achteraf, daar kan tot problemen leiden. Dus liever vooraf vragen, goed geïnformeerd gaan beginnen. En dat is waar wij dan voor klaarstaan. En hebben jullie een mooi praktijkvoorbeeld of niet? Kan je iets noemen? Problemen mensen mee te maken? Waar je trots op bent? Of, laten we zeggen, een hele makkelijke waar we natuurlijk dit jaar en de afgelopen jaren veel te maken mee krijgen. Is dat mensen meer gaan thuiswerken, telewerken. Dat was tijdens corona, is dat opgekomen. En dat is een beetje blijven hangen, want mensen vinden dat wel makkelijk natuurlijk. En nou zorgt dat telewerken, dat is dan werk in een ander land dan waar je werkgever zit. Dus dat heeft ook gevolgen bijvoorbeeld voor je belasting, voor je sociale zekerheid. Ja. En met onder andere hulp van Grensinfopunt, verschillende partners die zich dan ook met die onderwerpen bezighouden. Ook grensarbeid die natuurlijk ook met die zaken te maken heeft.
kijken we dan hoe kunnen wij mensen vooruit helpen dat het makkelijker wordt. Ja. Dus dan hebben we ook op die manier mee geholpen eigenlijk dat er een overeenkomst komt die het stukje sociale zekerheid alvast makkelijker maakt. En we proberen natuurlijk dat ook voor belasting vooruit te schuiven, want uiteindelijk moet die staat dat natuurlijk regelen. Kunnen wij dat niet doen? En uiteindelijk kan er best nog wel wat gebeuren op Europees niveau. Ja. En heb je nu enig idee, minister, hoeveel mensen in Kerkrade wonen en in Duitsland werken? Weet u dat? Of overval ik? Je overvalt me wel. Ik zal het niet uit mijn hoofd weten. Wat denk je? Wat denk je? Ja, je hebt best wel veel grensarbeiders. Mijn ouders zijn ook allebei grensarbeiders, dus die werken allebei in Duitsland. Het komt gewoon ontzettend veel voor en je moet daar ook gewoon het geduld voor hebben en je moet je goed laten informeren. En als grensarbeid organiseren we ook workshops, zodat mensen ook weten waar ga je aan beginnen en heel vaak ook in samenspraak met het grensinfopunt. Waar ga je aan beginnen? Wat zijn de voordelen, wat zijn de nadelen? En dat moet je wel tegen elkaar afwegen. En als je dat wil, sla jullie dan niet over. Nee, zeker toch? niet. Dat is de boodschap eigenlijk. Klopt. Kijk op onze websites, er is genoeg informatie. Kom langs in het Eurodecentrum, dat kan ook. Nou, hartstikke goed dat jullie er zijn. Ja, dankjewel. In dit grensgebied. En Denise en Melissa van de region Aachen en grensarbeid Kerkrade. Ja. Bedankt dat jullie er waren, mooi. Graag gedaan. Dank dat we er mochten zijn. We staan hier voor de Schacht Nulland, een voorbeeld van de mijnindustrie in Kerkrade. Ook het voorbeeld van een transitie, namelijk toen de mijnen gesloten werden in de jaren 70, zijn we gegaan van kolen naar gas. En nu komt de volgende transitie aan. We gaan van gas naar schone energie. We gaan u niet vermoeien met veel papier en rapporten, etc. Nee, volgende maand 1 week lang Festival Kerkgoor van Murgen. We zijn hier bij een van de haltes van het festival, namelijk Emmershoes. Dit is hier het duurzaamheidsplein. Dit kunnen jullie bezoeken en ook aan activiteiten meedoen. Dus schrijf je in. We zijn hier in het Flexieforum, een van de haltes. Donderdag de 19e oktober zijn we hier met 5 activiteiten. Hier zijn we nu in de Ruilwinkel, de meest veelzijdige en duurzame winkel van heel Kerkrade. En dat is een verrassing. Hier komt ook een modeshow, waar ik meeloop. De laatste dag van het festival Kerkgoor van Murgen vindt hier plaats, in de Hub. Hier zijn dan een 30-tal stands. Ik zie jullie graag. Ha, leeflu, dat is een verwerm. Met de Stichting Volkstoneel Kerkgoor presenteren voor u dit najaar de hilarische klug van de John van Eert. En natuurlijk met een geweldige kaas. Dada, daar is ze. Maar Hulens, ik ga eigenlijk gerne zoveel ziet, want de hingen nog dochter en de hingen de directrice van de Beauty en Health Clinic zit een Janse hoofdjournalisten hingen aan. Dat is während die behandeling is het scheef gegangen, ja. En dat mag natuurlijk je wissen. En dat zou je een Jans groot schandaal zien voor Jans Kerkgoor natuurlijk, wenn ze daar hingen komen. Maar ik had een broer, een tweelingsbroer, toch Willy. En dem jullie voor het keertje spannen. Maar u snapt natuurlijk, de Willy, dat is het grootste ei wat in Kerkgoor rondloopt. En dan kan je voorstellen dat dat niks met hem te werden was. Maar meer jullie u ook allemaal niet vertellen. U moest maar gewoon komen kijken. Maar wanneer zou je toch al weer kunnen zien? Dan moet ik met de broer vragen. Want Willy, weet je wanneer dat is? Willy. Dat is dan 2 en 3 en 4 november, wanneer er niks te doen had. Kom dan gewoon gezellig naar onze kliniek. De zaal is gewoon open om 7:30 en om 8 uur vangen we dan gewoon aan met het ding. En ik zou zeggen, u kent de keertje, u kent voor een behandeling, kent er de keertje op www.plt.nl, kent dat het gelden. En ik zou zeggen, weet je wat er is? En de Hub Theater Kerkgoor, daar moet er heen komen daar. Jutta, ik zie u in de kliniek. En schiet wel een beetje op, want de behandelingen die stromen richtig goed vol. Jutta, die heb besloten.
Ja, voor jullie de evenementen en activiteiten in Dormont, oktober. En er is voor meneer Jansenhoofd te beleven in Kerkgouw. Ik neem ze even voor u op. Deze 3 oktober, stoffen, spektakel. Het zijn uur op de maand, woensdag 4 tot en met 30 oktober. Speurtocht in de Biep, het bibliotheek en de bibliotheek Eigelshoven. Vrijdag 6 oktober, Roda JC tegen Jong AZ, Ahoer in Oostparkstad, Limburgstadion. Zaterdag 7 oktober, Spelersdag bij Roda JC om 10 uur. Niet in het stadion, maar in de Gaia-Zoo. Zaterdag 7 oktober, regionaal popcircuit, Flexiforum. Zondag 8 oktober, open dag trouwlocatie, Gaia-Zoo om 12 uur. Zaterdag 14 oktober, Groes WMC weekend, ook op de zondag natuurlijk, de 15 oktober. Voorhand mars- en showwedstrijden, clinic in het Vies-sportcomplex. Voorhand concert Best of Pro Brass, Parkstad Limburg Theater. Voorhand concert der kampioenen op zondagochtend, ook in het Parkstad Limburg Theater. We gaan vandaag de 14 oktober, Kumpels by Night. Voorhand nog meer op de 15 oktober, namelijk Fritz Schroef Talent Trophy om 10 uur in het Sportpark Calais. Dan is het de 19 oktober, lezing Zoo Groen is de Gaia Zoo. Zaterdag 21 oktober, Roda JC Willem II, Parkstad Limburg Stadion. Zaterdag 21 oktober, Regio Rock, Ahoer Flexiforum. Vrijdag 27 oktober, Roda JC tegen Jong Ajax. Zaterdag 21 oktober, Halloween in Kerkgouw. De 29 oktober is Koopzondag in het centrum. De 29 oktober is ook een prachtig concert van de Harmonie Sint-Emiliaan. Circus Muziek Capriola in het Parkstad Limburg Theater. Deze 31 oktober, Dutch Mountain Film Festival in het Parkstad Limburg Theater. Dat wordt het. We nu nog niet weten waar het moet, dat wist ik nog niet meer. Dan gaan we nog op de website kijken van Beleef Kerkgouw. En daar staat nog allemaal voor mij. En dat werd nog best de laatste minuut bij je werk. Dat worden de evenementen in Dormont oktober. Bestoor. Kinder spielen in der Zank. Ze beelden hun gedanken. Ik kastielen, huil en jeng. Korrelen schmilzen in hun heng. Aan bis eng geschichte. Het meersje van de prins. Bedaad op een dag in het speel van kinder. Kinder nun opgewassen eoren. Ze bouwen hun wild, wonen. Werk een bestoor beelden zich heng aan bis eng geschichte. Het leven om zich te wensen. Begonnen uit als speel. Nun ernst geroes. Hallo, ik kom de stem uitbrengen. Maar, du bist veel te vroeg. Kom je stem uitbrengen voor de Tweede Kamerverkiezingen. Want jouw stem maakt het verschil. Kijk op kerkrade.nl voor meer informatie en een stemlokaal bij jou in de buurt. Volgende gast is voor ons vaste onderwerp, dat is VI. Gezondheid, vitaliteit, beweging, Kerkgouw. En dat is Paul Vonke. En Paul die kunt van Kwiek. En Kwiek, dat schreef ze met Q-W-I-E-K. Ja, correct. Dat is op zich al een interessante naam. Wat is Kwiek? Kwiek is eigenlijk een bedrijf en voor ontwikkelen en verkoop producten in de zorgmarkt. Dat gaat dan vooral om de ouderenzorg, de ziekenhuis en de gehandicaptenzorg. En we brengen vooral een stukje beleving, een stukje welzijn, proberen te verhogen daarmee. Ja, en kan je het voorbeelden nemen? Wat zijn dan
Ja, dat is allemaal lastig om dat te laten zien, maar dat kunnen we niks laten zien. Maar in ieder geval, om ik voorstellen bijvoorbeeld in de ouderenzorg, dat hebben we vaak te maken met lui die aan dementie lijden. En die weten bijvoorbeeld niet meer dat ze gehoord werden. En dat brengt heel veel stress bij en ze noemen dat eigenlijk onbegrepen gedrag. Dat is ik vind een vervelende term. Maar dat betekent bijvoorbeeld dat ze verkrampen, gaan schreeuwen. Eigenlijk alles, maar ja, als ze niet meer begrijpt wat gebeurt, dan dat is gewoon niet fijn. En wat we bijvoorbeeld met Inquenos-producten doen, is door middel van een stukje projectie op de plafond of op de muur een stukje afleiding bieden. Voor ze. Ja, en wat liet ze dan kijken dan? Ja, Lictra, dat is echt wat ze leuk vinden. Sommige lui vinden bijvoorbeeld, die hebben vroeger een boerderie gewoond en die hebben bijvoorbeeld een boerderijmodule voor. Dus daar komen echt specifiek dieren van Vreuger, maar ook van Noe, eigenlijk om een stukje herkenning te geven. En dus dan helpt die lui. Op de muur of in de kamer? Heel vaak liggen lui gewoon in bed. Dus die kijken er gaan zien tegen zoals die steenplafond aan, ook weer. En ja, door het project eigenlijk een hele mooie projectie oppervlak voor ons. En wie vingen ze het? Is er ook... Kies er ook reacties op dan? Of dat ze... Ja, enorm veel reacties. Dat is eigenlijk het mooie. Je moest eigenlijk een keer in het zorghuis hebben gezien, ook gewoon de situatie. Het is vaak echt schrijnend om te zien wie überhaupt dat erbij liggen in de laatste dagen van hun leven. En op deze manier kan je toch even een stukje gaat een glimlach op het gezicht brengen. Het aangenamer. Het aangenamer maken, vooral dat. En het werkt natuurlijk niet alleen maar is het met enig simpele... Het is, als het plat houdt is het heel erg simpel. We hebben natuurlijk wel drietal producten en dat is vooral in de zorg. Ik hou zelf nog met 2 kampioens nooit ervan gedacht dat we de zorg in zouden rollen eigenlijk. We zijn industriële ontwerpers van achtergrond. Voor Lego hebben we gewerkt, we hebben voor Red Bull dingetjes gedaan. En op een gegeven moment via een zorgrobotica projectje, eigenlijk met 7 gram wordt dat en nog een paar andere zorghuizen hier in de buurt. Een ouderenzorglocatie binnengelopen. En vanaf dat moment eigenlijk is dat van leuk dat we natuurlijk dat soort dingetjes kunnen werken. Ja, en nu doet er niks anders meer dan? Nu doen we eigenlijk niks anders meer dan dat, ja. Ja, en wat is, wat dat noemen ze ook nog ergens, de kwiksnoes. De kwiksnoes? Ja, dat is eigenlijk de nieuwste innovatie. De nieuwste innovatie, ga maar eigenlijk gauw met te nemen. Is eigenlijk een muziekkussen. Als het plat zou zijn, dan ligt eigenlijk tussen die matras en het kussen in. 50% van de ouderen in het zorghuis slapen niet. Dat hebben eigenlijk een heel groot aantal kunnen verstoord dag-nachtritme. En dat is vooral het 's nachts heel erg lastig. Toevallig 2 weken terug waren in Eindhoven bij een zorglocatie. Die zei, vandaag hebben ze heel veel hulp. Ze mogen even, ik chargeer eventjes maar van moeders die de kinderen al hebben opgeleid en uitgevlogen. En die komen dan helpen met een stukje dagbesteding. Maar 's nachts is het vaak enge verpleger op 40 lui. En als er iemand begint te lopen en dan begint dan gewoon langs alle deurtjes te kloppen. Dan hebben ze hebben ze de ganse afdeling op stellende sprong staan. En vierend eigenlijk door middel van muziek lui terug naar bedden brengen en ook beter in slaap laten vallen. En wie werkt dat dan? Ja, eigenlijk speciale muziek. Die vooral even, want jullie zijn heel erg onrustig. Dus hebben ze een soort van, natuurlijk ook wel door verschillende thema's in. Maar we proberen eigenlijk door aan te sluiten op de muzieksmaken van jullie. Dus je kan toch kiezen zo? Je kan kiezen, daar is het mogelijkheden om te kiezen. Dat is ook, dat is met alles producten, ik denk. Dus je kan klassiek zien, maar ook Duitse slager. Dat kan eigenlijk alles wat immers... Waar ze op reageren of wat ze aangenaam vinden. En wat grappig is... Dat huren ze dan... s'nachts. Of dat kan en ze aanzetten? Dat kunnen ze aanzetten. Meestal werd er eigenlijk door de zorg zelf aangezet. Dus dat is het ook zo. Van motortechnologie, dat kan heel veel tegenwoordig. Maar het gewoon, kijk, tijdens zo'n zorgproces, dat is gewoon, ze hebben heel weinig tijd. Dat is ook bekend. Ja, natuurlijk. Ja, dat is enorm personeel. Dus het is vooral, het moet gewoon plug-and-play zien. Het is echt een kwestie van op dat knipje doen en het moet gewoon werken. En dat ligt tussen tussen het hoofdkussen en de matras. Onder het kussen dus. Eigenlijk onder het kussen, ja. Dan hebben ze wel varianten die in het kussen zitten, maar ja goed, iedereen had zijn eigen voorkeur voor kussen. Dus in ons geval kunnen we met alle kussens en wel met sensoren natuurlijk, hoe we alles met kunnen doormeten, dus ook dat daadwerkelijk effect had. En dan had ze natuurlijk ook een website van de wel bekijken, want daar heb je niet bij die. Nee, heb je niet bij me, dus ik zou vooral even kijken naar Quick van u. We hebben heel veel aanvragen van particulieren, want van wie veel nu slecht slapen is, ik ben er echt enorm van achterover geslagen. Wie van tantes en ooms dat nooit van geweten, die maar gewoon een paar stundjes per dag slapen. Ja, tuurlijk. Dus maar had ze het zelf ook al geprobeerd? Of? Jazeker. Ja. Ik heb zelf geen slaapproblemen, dus over het algemeen lig ik al te slapen voordat de muzieklijst überhaupt gewoon wel gestart is. Ik heb kleine kinderen, maar ik moet natuurlijk wel ook tevreden zijn. En we zullen ook, wat los is nu ergens, ondernemer van het jaar zullen je weer. Vorig jaar? Ja.
Eigenlijk heel erg trots op. Ook nou, niet gedacht. Over het algemeen werden we allemaal tweede in dat soort prijsuitreikingen. Maar vorig jaar inderdaad een mooie reken inderdaad van nee, dat is vorig jaar geweest. En dan voor andere jeugd, de Gulpenaat geloof ik ook zelfs een keer gewonnen. Nou, dat is toch wel een respectabele reken. Dus daar wil ik graag en er zit toch een Limburgs bedrijf, een Kerkhorstbedrijf? Ja. Inmiddels wel, ja. En hoe zit er? Och, hij in de buurt? De Regiopark, eigenlijk meer dan de McDonald's. Dat zou wel makkelijk moeten liggen. Ja. Ja. Nou ja, hartstikke goed. Ja. Ik ga me zeker eens informeren naar het kussen, niet voor mezelf, maar in de familie. Denk ik wel dat en het jut kan je boven. De kans is groot, ja. Ja, quick snooze. Lekker wel besloten met zo'n muziek. Precies. En ohne tekort te doen al die andere dingen die u kent verzorgen. Dat is wel, als ja. zorginnovators. Want dat ja, nou ja, inmiddels mag ik zeggen. Ja. Ja. Nou, leuk. Bedankt voor het informatieve gesprek. Zo, leuk. Paul Vonke, hoor dat van Kwiek met een Q. Leef Louis van Kerken, achter mij zit er de maat. En ik zie die elke dag, want ik woon niet op de maat. Ik woon die geweldig. Dus het feestgedruis van Kerkrade, want die is eigenlijk elk weekend, maar ook wel door de week, is die van alles te doen. De vrijdagmarkt sowieso, hè. Maar ook heel veel evenementen hier op die markt. En de meeste mensen weten helemaal niet wieveel de Kerkrade te doen is.
En ik kreeg het hier natuurlijk met mijn vrouw samen, kregen we dat helemaal met. En ik doe ook een kerkraadpromotie, ik maak daar foto's van. Ik post dat mooi op Facebook en op andere social media. Want ik vind, we moeten meewerken aan dat bruisende van kerkraden. Het is een mooie plek om te wonen, hier is heel veel te doen, het is een geweldige stad. En vandaag is ook de raildag op het station in Kerkrade. Arriva opent door de deuren, de bussen en de treinen staan klaar. Mensen kunnen daar met hun kinderen gaan kijken en allerlei leuke dingen beleven. Los mag ook eens kijken naar het station. We zijn op station Kerkrade vandaag. In Kerkrade is vandaag de Arriva Raildag. Een hele leuke dag georganiseerd voor jong en oud. Samen met een aantal van onze treinstellen en onze bussen kunnen mensen alles komen kijken wat Arriva te bieden heeft. Trekt altijd kinderen aan, zo'n treinendag. Treinen is fascinerend en ze mogen alles bekijken in die treinen. Ze mogen op de stoel van de machinist gaan zitten. We hebben heel veel leuke spulletjes voor te delen. Eigenlijk een geweldige happening. En dat past hartstikke goed in wat je met de kerkraad allemaal te bieden heeft met evenementen. We hebben het weer hartstikke mee, het is een schitterende dag. Dus het kan alleen maar slagen. Ja, we zijn natuurlijk te gast, dat hadden we al kunnen zien in het programma, bij het prachtige bedrijf Kerkrade Top Vintage. En die komen natuurlijk ook nu uitgebreid aan bod. En wij gaan ik aan dus, ik begin met Angelique Misaré, ja, eigenaar van Top Vintage. Ja. Voorhand Jan Moordang, algemeen directeur van Top Vintage. En voorhand tenslotte ook nog Laura Avdaljan Naranjo Garcia. Het is de director marketing van Top Vintage. Dus daar kan je van de hele top aan voor hij vanmiddag bij neerkrijgen. Nou ja, wij hebben wel een aftrap doen, want vertellen ons aan de lui die aan de televisie zitten en voor hun in het Hollands toe in het Nederlands. Behalve voor Jan dan. Wat is Top Vintage? Ja, nou, dan zal ik beginnen. Zeker. Dus, samen met Jack ben ik dan de eigenaar van Top Vintage. Hij is er vandaag niet. Ja, Top Vintage is ontstaan uit een uit de hand gelopen hobby. We bestaan nu 15,5 jaar. 15? Ja, we zijn op 1 april 2008 begonnen. En dat was in de woonkamer. In onze woonkamer zijn we gestart op Marktplaats. Met vintage, met tweedehands spulletjes verkopen. En dat ging zo lekker dat we zoiets hadden van, nou laten we een webshop beginnen. En zo is het gegroeid van 1, 2 medewerkers tot nu. En hoeveel nu? 110 ongeveer, ja. Ja, want je hebt natuurlijk hier de winkel, waar mensen gewoon naartoe kunnen komen. Ja, precies. In Kerkrade. Ja. En je hebt nog een deel wat daarachter zit, wat we niet zien eigenlijk. Dat is de webshop natuurlijk. Ja, klopt. We zijn natuurlijk als webshop begonnen en een paar jaar geleden toen we hier in Kerkrade kwamen, we zo'n mooie ruimte dat we zoiets hadden van laten we ook een winkel gaan doen. En dat is een heel groot succes. Dus mensen uit de regio weten ons te vinden, maar ook mensen uit Zwitserland, uit Leeuwarden, uit Duitsland, uit België. Ze komen allemaal hier naar Top Vintage. En we hebben dan hier een winkel en om de hoek hebben we nog een outlet. Dus, ook nog? Ja. Nou, ja. we gaan het ook nog zien. Ja, precies. Dan krijg je nog een rondleiding zo. En, Zeker. Je bent director marketing. Klopt, ja. Klopt. En wat doet die? Nou, eigenlijk van alles. We hebben natuurlijk, zoals je al zei, een hele grote online omgeving ook. Ja. We versturen onze pakketjes naar meer dan 90 landen wereldwijd. Ja, die klanten die moet je natuurlijk ook weten te zien bereiken. Ja, en houden. En houden, inderdaad. En in de afgelopen 15 jaar hebben we een hele mooie community opgericht van echte fans van Top Vintage. Dat is ook wat Angelique zegt. Ja. Die klanten komen allemaal naar Kerkrade om hier te shoppen. En de online klanten die benaderen we via verschillende social media kanalen, maar natuurlijk ook alle andere digitale kanalen. Nieuwsbrieven, noem maar op, eigenlijk heel erg divers. Want je hebt vintage en je hebt retro, hè? Ja, klopt. Dat is een verschil, of niet? Dat is een heel groot verschil. Kan je vertellen? Ja, dat is een heel groot verschil. Nou, wij verkopen retro kleding, dat is eigenlijk ook onze uniekheid. En wij geloven er echt in dat deze unieke kern die we hebben, dat veel meer vrouwen dit kunnen dragen. Ja, want het is nieuwe kleding, hè? Dat is nieuwe kleding, Het zijn nieuwe spullen die, die laten denken aan de tijd van, 50er jaren, misschien wel. Ja,
Onder andere, ja. Het is in ieder geval een hele uniek concept. Ja. En ja, je ziet het, wij dragen het. En wij denken dat veel meer vrouwen dit kunnen dragen. Vind ik ook. Ja. Ja. Dat vinden wij ook, ja. En hoe kwam je daarbij? Wat was... nou, wat ik al aangaf... Ja, in de woonkamer, hoe... Ik begon dus echt met vintage. Dus we zijn, onze naam is Top Vintage. We zijn echt met vintage begonnen. Dus dat is dan niet zomaar tweedehands, maar echt in een bepaalde periode. En dan ben ik met laarzen begonnen en kleding. En met de kleding merkte ik, dus ik had echte jurk uit de jaren 50, uit de 60er jaren. Maar dan heb je maar 1 maat. En dan kreeg ik heel veel mailtjes van klanten. Oh, ik wil die jurk. Ja. En toen voelde ik, ja, we moeten eigenlijk meer hebben. En toen zijn we eigenlijk hebben een merk gevonden wat zich specialiseert in die stijl. En zo hebben we dat uitgebouwd, dat we dan nu eigenlijk de grootste van Europa zijn in wat we doen. En het is niet per se alleen maar jaren 50, hè, dus wat Laura aangeeft, ja, is van nu, maar ja, heeft een touch van de jaren 70, wat nu ook heel erg in is. Dus het is heel vrouwelijk, het is heel speels, het is in ieder geval anders dan wat je... De mannen komen niet aan boord, hè? Dat vind ik toch wel jammer, dat ik nog wat kunnen aantrekken. Ja, helaas. Ja. Nee, wij gaan helemaal voor de vrouwen. Ja. Want daar ligt ons hart en ons bedrijf is ook echt een vrouwenbedrijf. Ik denk ongeveer 75% van de mensen die werken zijn vrouw. Goed. Ja, dat is iets aan de vrouw ook empoweren, zoals we dat dan noemen, vinden we ook heel erg belangrijk. Ja. Ja. Wat wij ook altijd zeggen is dat je niet, dat we geen gewoon kledingstukken verkopen, maar dat je eigenlijk echt het gevoel wat een vrouw krijgt als je deze kleding draagt, ja, dat geven wij mee. En dat is eigenlijk het bijzondere, de uniekheid. Ja, dan kan je alleen maar merken als je het pakketje krijgt of je komt naar de winkel. Of je komt langs en je doet het aan, zeker. Ja. Hartstikke mooi. Ik vind eigenlijk de hoogste tijd dat we gaan kijken. Ja, nieuwsgierig hè? Ja, ik ben heel nieuwsgierig. Want je zegt het grootste online bedrijf op dit gebied van Europa. Europees en wereldwijd versturen jullie. Ja. En dan in Kerkrade. En dan in Kerkrade, dat moet je toch weten en ook zien. Zeker. Ja, zeker. Ja. Ver, ik ga dich meenemen. Ja, ik val maar eventjes in het plat, Kirchschot. Wat ik nog kwijt wil is van, ik ben super trots om hier te werken als algemeen directeur. Ja. De dagelijkse besturing doe ik met heel veel spas. En ik vind het ook dat gezegd is dat ik die kans heb te zeggen, het is een topbedrijf. En het topbedrijf wat nog niet helemaal tot het einde gekomen is, wie goed het nog kan worden. 169 suppliers door de hele wereld leveren. Ik kom zelf ook goed de retail, al 47 jaar onderweg. En ik kan niet vertellen van dat in dat keukentje gebeurd is tot vandaag de dag met deze mensen, is echt diepe buiging. Ja, je komt eens op de bovenste verdieping van Top Vintage en waar zijn voor? Ver, we zijn tegen mensen omdraaid, zie je dus geen moment de hoek van waar onze eigen merken, en ik zag eigen merken gemaakt werden uit eigen hand en wij kunnen dat beter vertellen. Ja. Dan de ontwerpster zelf. Het eigen merk, het huismerk van Top Vintage. Ja, we hebben er verschillende. Dus in al die jaren dat we dit doen, hebben we natuurlijk ook ontdekt wat klanten mooi vinden en niet mooi vinden. Zeker. En natuurlijk is het dan ook logisch als je dan je eigen merken creëert. Dus met kwaliteit. En daar steken we heel veel tijd en heel veel liefde in. Ja, dus, en dat wordt dan hier bedacht en gemaakt. En zijn we zeker met een collectie een jaar van tevoren al mee bezig. Uiteraard, zo hoort dat ook. Ja. En heb je ook wel wat, kunnen we straks wat zien ook op de kamer? Ja, hier is dan een heel mooie... zomercollectie 2024, of waar zijn jullie mee bezig? Ja, dat ga ik nog niet verklappen. Okay. Oh, jammer. Maar we hebben hier wel een hele mooie jurk. Dat is een proefmodel van een van onze eigen merken. We zijn bij onze quality control afdeling en voor ons is kwaliteit heel erg belangrijk. Van elke serie, van elk item wordt een maatserie naar boven gebracht en wij meten elk item na. We checken de pasvorm, we checken de maten van stretch en wij maken van elk product een unieke maattabel. Dit maakt ons werk heel erg bijzonder en uniek. Zo is de klant verzekerd van een juiste maat en maken we de klanten natuurlijk heel erg blij. Ja, we zijn in een tamelijk indrukwekkende deel van Top Vintage. Dat is al het magazine. Ja, toch? Ja, zeker. Ja. Dat is het magazine van met 17.000 picklocaties, wie we dat nemen. Ja. Er zijn dus 10.000 artikelen liggen. En het fijne van dit verhaal is eigenlijk dat mensen naar een van de winkels kunnen van Top Vintage op dit terrein, dan kunnen ze eigenlijk al wat te vuren, dicht de shoppinglist klaarmaken. Op online kunnen ze zien wat ze wil. Ja. En de meiden daar in de winkel, de dames zijn daar heel erg goed, die kunnen zich helemaal van top tot teen kleden.
met alles wat ze gezien is online. Dus dat is eigenlijk de grootste winkel, durf ik te zeggen, van Europa. Ja, dat besteedt, ja. En dat besteedt echt, dat ziet ze dus hij. En Lu, die loven hij nog al jet, waar die hij, zeg maar, de artikelen... Ja, ook dat is zo. Daar had ik ook wel een ervaring in de jaren. Dat is nou een sport? Ja, dat is goed voor de lijn. Dat sowieso. Maar ze zijn er goed afgetraind, want we hebben zelfs in het verleden gekeken naar automatisering. Maar de orderpickers van Top 20 zijn sneller wie de machine. Echt waar? En het is ook fijn natuurlijk dat ze zo'n gauw nu in dienst zijn, dat moeten ze heel gaan. Want die kunt nog wel geen pakjes per dag naar boete. En die lopen kilometers per dag? Zeker weten. Zeker weten. Maar we werden ook goed verzorgd. Ja, dat moet door. Zeker. Daar had ik alle vertrouwen in. Ja, we zijn nu aangekomen bij het, we kunnen wel zeggen, het paradepaardje van Top Vintage, namelijk de Retro Boutique. En er is echt een hoop over te vertellen, dus ik geef meteen het woord aan... Ja. Weet wel. Ik denk dat ze het beste Angelique natuurlijk is. Natuurlijk. Ja, nou ja, we zijn hier dus in de Top Vintage winkel. Ja. We vonden het heel leuk, zoals ik al eerder noemde, om deze plek ook een winkel te maken. Om eigenlijk dat gevoel wat je op de website hebt, om dat eigenlijk zo vorm te geven dat als je in de winkel stapt, dat je dan dat gevoel, dat gewisse etwas. Echt nu. Ja, je ziet het in het echt. Ja. En dan zie je een verzameling. Dit is niet alles wat we online hebben, want we hebben 2.500 producten online, dat past hier niet. Maar je kunt hier wel komen en we kunnen het achteruit ons magazijn halen. Ja. En hier zie je dan een selectie van merken en ook van onze eigen merken. Dus we produceren ook zelf. Dat bedenken we allemaal hier met onze geweldige designer. Er worden proefmodellen gemaakt. Dus het is een hele lange tijd met heel veel liefde. Ongeveer een jaar duurt het voordat we een collectie klaar hebben. Dus hier hangen ook onze eigen merken tussen. Ja, dus het is niet zomaar, hoe zei je ook alweer, fast fashion. Hè? Nee, dus, wij doen niet aan fast fashion, wij doen aan love fashion, zo noem ik het dan. Het is iets wat je hier koopt, dat doe je ook langer mee. Dat is allemaal kwaliteit en daar zijn we heel trots op om het op die manier te doen. Ja. Hartstikke mooi. Ja. Het is ook een heel leuk gevoel om hier te zijn. Ja? Ja. Wat fijn. Ja. Ja, dit is natuurlijk voor het goed in een webshop. Een online bedrijf, maar nu zijn we echt in de winkel. Waarom zie ze nu in de winkel? Hey? Ja, maar dat is een hele goede vraag. Hij kunt ze eigenlijk op zaterdag moet hij eens naartoe komen. Ja. En dan geeft ze gewoon even naar Frans, vonken, een koffie pakken. En dan zie je op een gegeven moment van België, Luxemburg, Zwitserland. En dat zijn allemaal mensen, ja echt hoor. Het zijn allemaal mensen die kunt dagtoeren maken. En zelfs zo is het in het verleden allemaal geweest, op de dag van nu. Dat mensen zoals van de klantenservice boven, die geven tips van hotels, van ondernemers en kerkraden en de boete. Dat ze ook heel goed het weekend doorkomen en ook de fijnigheden zien van wat Kerkhout erbij had. Dus dat is gewoon een hele mooie bijkomstigheid. Wie dat dan waarom zich ongereden, dan waarom aanvult. Zeker. Dat vind ik ook een belangrijk punt. Dat is natuurlijk om de Wiebachstraat zitten veel ondernemers. En kerkraden voor kerkraden is natuurlijk ook samenwerken. En dat is met dit. Het is eigenlijk ongelooflijk waar de mensen vandaan komen, dus fijn om te zien. Ja. En wanneer de Bekker dat onderzet, jullie zijn even zien kijken, dan... Ik weet zeker dat de Frans, daar moet ik maar reclame maken voor de Frans ook, van fijn dat de man zo dat gebouw neergezet had. Het is een verrijking voor de omgeving en de Frans en zijn vrouw, dat deed dat. Dat weet ik zeker. Ja, ja, dit wordt de 26e uitzending van Beleef Kerkgoor televisie. Oes Top Vintage in Kerkgoor. Hopelijk had het u gevallen, hopelijk had het u warm gemaakt om ons te komen kijken. Jullie zijn naar de online afdeling van Top Vintage. Maar ook denk aan al die andere onderwerpen, zoals de ondernemersdag, wat onze wethouder verteld had, de ondernemerskrant, de economie, de Kerkgoorse economie die echt in een opgaande beweging is. Kerkgoor had wel een schwung voor u kunnen huren. Jood en heng, waar ook een term wat u voelt. Dat wordt voor de 26e keer Beleef Kerkgoor televisie. Ik wens u nog een schöne dag weer. En we zien dus weer, want het is op zondag de 5 november. En dan alweer de 27e uitzending. Dat wordt het.